Bartelen, maar we gaan eerst even naar zo praten. Geert Tichelaar, stel eerst even de gasten voor. Dit is Jan Kleefstra, Ietsje Hoekstra, of Iwa Hokwerda, haar pseudoniem, Jetse de Vries en Siets Wiersma. Hartstikke mooi. En Jim Vertjeenwurg je eigenlijk een nij-dichterscollectief. Kijk, het gewoon zo simpel is. Ja, collectief Rikst. Waarom Rikst? Omdat Rikst een vrouwelijke dichter is. Ja. En dat weer gewoon echt de hoorling. Je zocht een mooie naam. Hij pakt wel, hij bloedt ook wel heen. Ja, we hebben toch dan de binde van Rikst. Ja. Of de riedel van Rikst. Zoals een wolfpack. Ja. Maar het is toch gewoon kwad Rikstwen. Ja, dat bekt wel lekker. Ja. Waarom? Ja, wat weer de onlering. Oh, wat weer de onlering. Ja, dat is al heel lang geleden. We moeten net de bod door het verliezen gaan. Maar de onlering weer uiteindelijk dat wij vonden dat de procedure van de verkiezing van Dichter van Friesland nou net zo lekker doen. Nee. En toen hebben we zo'n gokken net maar een grote groep Friese dichters. Dat waren 2 jaar lang. Ja. En uiteindelijk is het alweer prima beteerd. Eeltje Hettinga is nou dichter van Friesland, een goede dichter, toch mooie dingen. Maar wij waren een goede groep bij elkaar. En toen dachten we, ja, waarom gaan wij nou net gewoon maar een groep Friese dichters hoe actualiteit in en buiten Friesland schreeuwen. Ja. En waarom gaan we net maar terug? Er is geen enkele reden om dat net te doen. Dus dat weer de onlijn. Positief, geen terug. Hoeveel dichters zitten erbij? We zijn al bijna bij 40. Hè? Ja. Dus het gaat, er zijn heel wat dichters opeens die komen uit de Boskerswot. Nee, maar die winnen er al. Maar het is mooi dat we eigenlijk een meerschip van dichters hebben. Want dan kun je elkaar omfieteren en dan krijg je een goede synergie. En je hebt altijd wel liedserclubjes. Ik hier bijvoorbeeld met Elmar, ik al 10 jaar. Elmar Kuper, een vriendschap. En dan je komt. Als je maar meer mensen binnen, kom je tot mooiere dingen. Nou, je kunt van elkaar leren, toch? Kritiek aan, tips, tricks. En, dat is Engels, maar ik ben net. Zit er nou ook nog dichters tussen en denk, die kennen we net. We boren naar talent, hoor. Oh, nou ja, ik heb wel een pensioen dat ik dacht van, die heb ik nog nooit jongen. Ja. Die ken ik net, daar ben ik wel benieuwd naar. Nee, maar het wereld is lieds. Ik zit in de muziekwereld, maar we kennen elkaar haast alle jaren in Friesland, leven eerlijk wijzen. Dat zult van Jim net oorzaken. Nou, ik ken een aantal ken ik net. Nee, maar dat is wel mooi dus. Ja, dat is wel mooi. Dus de wereld is net zo iets. Friesland is best wel groot. Ja. Ja, en die taal die wordt om het zien hier ik de verklaren. Van het is haast gebeurd. Maar 40 dichters vind ik best een groot aantal. Ja, nou ja, als je wist hoeveel mensen nog te scrollen, dan is volgens mij een taal is nog net zo snel die. Nee, voor mij hoeft het ook net zo. Maar het wordt wel zijn, binnen van die onderzoeken geert. Het wordt al minder en de jeugd doet het net meer bla bla bla. En dan is Jerk dan zo'n aantal van 40. Ja, nee, dat vind ik positief. Ja, nee, dat is ook heel positief. Ja. Is het leuk, wat doen je eigenlijk met dit collectief? Ga je lekker misschien al dan op stap of zo? Of vergaderen of dat soort dingen? Nou, we gaan er net zo heel veel vergaderen. Met een liedje rond. Dus we winnen eerst op Facebook vooral, maar nu hebben we ik door de provincie hebben we dan ook een website en zijn we dus ook wat acties op touw zetten. Dit weekend lekker een guerrilla-actie. Vaak komen dus dat mensen net weten dat wij ergens binnen en dan in een steen wij daar maar een paar dichters. Dus op die manier wil wij de publiciteit wat opzoeken, maar ook de poëzie bij de mensen brengen. Ze die er misschien net in je 2 draaien op zitten wachten, maar die dan misschien wel mooi vinden, hopen wij. Ja, want de tijd is er ook naar om je moet zelf dingen doen. Je moet een boeten, je moet social media, je moet sites komen, je moet guerrilla-acties ondernemen. Hè? Ja, absoluut. Want de Friese poëzie die is er wel, maar je ziet een heel soort dezelfde gezichten. En er lijkt zoveel talent in Friesland, met zoveel dichters wat Jannik zei, die min of meer net jongen worden. Die bezieken we naar de vereniging. Ik jong talent, we hebben een paar jonge dichters erbij. Evita Bakker, Dirk Geerdink. Dat zijn jonge mensen die willen graag de taal beter in de macht krijgen, poëzie schreeuwen. Dus we bezieken die swing erin te krijgen. En we zien wel hoe ver we komen. Nou, ik vind het een leuk initiatief. Dan ben je met hak je me goed nog. Straks praten we met hem nog even verder. Maar doe maar staan voort en doe haast een mooi gedichtskreun. Ja, het is. Is hij vast? Hij is heel vast. Hij is van Juster. Oké. Het is om meer werk te krijgen. Ik werk een soort mooi boeren en boeren. Ja. Dus het is een gedicht van de boeren, hoe de boeien. Ik jou die de microfoon. Oké. Ja. Lieve boer, ik ben die zuster. Ik hou mijn het in beide handen om die. Zag ik het televisievensterke op die vrouw, dat van vrouw Jaspers, of lees ik kransjes de prikpinnen van Jantien, dan viel ik hoe 10 pinnen mooi dat malken naar de ames insieperet, als door de keeltjes boast. En wat zal loek dan de wortels van het nood en gas, dat is toch meest maar die dure machinerieën van een boerenlienbank, dat geen zusters meer werkje. Ik ga mijn het in beide handen, om dat grutte het van die.
om hoe het kloppet voor de bisten en het loon en de pleets nog van paken zien oerpaak het zeert. Lieve boer, ik ben die zuster. Lid us te geren ta de boaiem gaan. Om alle misser op missers, van minister op ministers en al die je ken jou jeelt uit lien jeelt maatje adviseurs uit de tijden van het oude tinken. Dat van der grutter op en der dieper in die skrale kavels van het meer en alleen kalietse minder, wiermvrot. Soks rent uit op die van 0 centen vrotterij voor een vrood wie het uit melkfabriek. Dat het coöperatie tinken verskieten had ons supermerkbazen, maar klanten die het mooi nooit voeskje. En het hut hield indien bij de handen om het oor neer vernemen. Lieve boer, ik ben die zuster. En al hak de bek betied nek in beide handen, lid us net van ongedienens traapje in reflexen van hakkenzetterij. In het zon, op veen en terug de klooi, moeten wij te geren graai de visionair worden. De boer en zijn zuster, de boer en haar broer. Lieve boer, ik ben die borger. Ik houd in het en ziel in beide handen. Lid us te geren ta de boaiem gaan. Wauw, ja mooi. Super, bedankt. Wij praten straks nog even verder over Rikst, want er binnen al licht die hok je nog even vast, maar doe maar dan naar de boer of zo? Nee. Was het melken? Nee, dat hoeft nog net. Maar ik moet nog wel een beetje werk doen. Ja, nou oké, hartstikke mooi. Hey, leuk dat je weer succes met Rikst. Wij praten er nog even verder over en dankjewel voor het mooie gedicht. Graag die. Ik heb een film verwacht je. Nou, ik hoop een heel soort gedichten. Ja. Maar 40 gedichten maar dat wel kennen. En, Maar komen er bundels of wil je me toch vooral bijvoorbeeld op social media, ik zeg maar een Facebookpagina publiceren of op die site dus? Ja, vooral op die site. Daarom hebben we die site ik dien, dat we daar u zichtbaar maken. Ja, bondels, dat zo wijs kennen of we 2 doen aan de binnen is misschien een mooi bondel. Ja, maar daar gaat het dus net bevast om. Nee. En we willen graag optreden, maar wisselen in de liedse groepjes. En soms ik maar de hele groep misschien. En wat ik heel graag willen, en dat mat kennen als het maar zoveel dichters en voestmakers, is zien of we de podia in Boeteland bereiken. Ja, ja. Dat gebeurt vierst te min. Ja, dan ben we nog te beskieren misschien? Ja, vierst te beskieren. Waarom slaan we je ook aan uit? We hebben een schitterende taal, we hebben een heel soort talent. Wat krijg ik weer uit Ivan iets groot zelf mijn jongen Sam prachtig. Ja, prachtig toch? Ja, dus dat moet kennen. En als we daar moeite voor doen, dan slaagt het tot. Ik ben er wist van. Ja, ik ben wat de nieuwe generatie. Het moet ook even op een andere manier. Vroeger weer dat toch, denk ik, wat meer thuis en heel serieus. Ja, het is wel serieus, maar het mij wordt oors. Mij wordt verhoren. En in Boeteland, nou ja, Tjebe had het ontoond. En Tjebe is zelf een onevenaarbare figuur. Beetje de Johan Cruijff van de Friese dichters, toch? Precies, maar die taal klinkt hoe dan ik mooi. Ik als dat mooie oordichters doos. En ik ben wist van dat mensen dat wij kennen. We praten straks nog even verder over Rikst. Komt Bartel hier dan, want dat is toe aan zijn dwalen, Jetse, op een goed moment? Om daar op een creatieve manier ook weer op een oor te draaien, want ja? Ja, en ik denk want eigenlijk in Baskeland begint ze eigenlijk al mooi de band. En ik denk dat daar eigenlijk ik een uitdaging luidt. Om band enthousiast en vooral dat ze mooi willen, mooi taal dwaan kennen. En daarom dacht ik ik zeer disse. Ik pak hem even, hè? Ja. Hij pakt even een soort koffer, hè? Ja, ik vond het een naaikoffer. We werden een naaimachine zitten. Precies. En ik dacht, ik moest denken onder de tier dat ik vroeger nog enthousiast naar Pippi Langkous. Dus ik denk, of we die nog mooi nemen. Ja? En ja, de band die zie je er altijd. Ik heb een keer experimenteel mooi genomen. En ze zie je hun eigen dingen eruit. Ja? Nou heb ik toevallig kwam ik een semi-min-hutje. En misschien dat een van de. Ja, we gaan eerst de Marilyn Monroe's, doen we het straks. Ja, nee, we moeten eerst met die dames praten. Een van jij mij moet nadenken, maar uiteindelijk eindig je straks als semi-min. Nou. Mooi. Ja, wat een geweldig idee. Ja, maar dan ben je mooi de meerskip dwaande. En dan ben ik mensen, ja, die eet al in. Ik neem maar wat. Ja? Die wordt wat te dik. Ja, dat had ze door mij. Ja, klein dikke bullig. Maar ze wat ik voor de hebben. En dan kies ik in beweging komen. Ja, ik ben onder het fietsen. Nou, zou ben je goed dwaan dan. Goed zo. Nee, dit is prima. Hartstikke leuk, man. Kom op. Nou, straks meer. Rikst.
Wij gaan terug bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat net alleen een muzikaal is, maar Joert ook taal. De Friese taal. Rikst is een dichterscollectief met zo'n 24, 40 dichters bij elkaar. Die van alles dwaan willen op social media. Maar echt gewoon analoog op straat en misschien wel met guerrilla-acties. De taal en poëzie onder de aandacht van mensen brengen wel. En een van de mensen die Joert bijkwam is, en een van die 40 dichters is Jan Kleefstra. En die had een mooi gedicht geleerd. Ja, dat hoop ik. Ja. Vask of een oud gedicht, een leier al lang, has hem krijgt skreun. Nee, dat laat leven. Het is al belegen. Ja. Ja. Verduid de microfoon. Dankjewel. Een meerdere nekken. Het libben groeit wel weer aan. Ik zil op een nij, sprongstik op een rone van mijn kinnen het dwarp wekker houden. Wie het net winterdag is en de lippen blauw en de skimmel. Kinst me altijd op een side draaien en sjen wat eronder leidt. Dai, en dai, peeoffer van mijn neken, wurg, lief. Ik look my zuster en lang hinkt om mijn manisch het. Van bloed, breed, vol, fretten, dai, flintes. Het antlit is zinlicht. Het bast al heel wij voortfretten. Dank u. Jan Kleefstra, een van de dichters bij Rikst. Ik ga naar Siets, want Siets is onderdeel van de groep Rikst. Had het een protte uren en vergadering kost om dit al te organiseren, of valt het wat taal? Nee, vergadering net. Website vullen weer wel een klusje, mag ik zeggen, want er staan heel soort gedichten op. En ik een heel soort biografieën van schrijvers. Dat weer wel een klus. En dat ontwerpen samen, maar dat is een goed nooit denken, maar vergadering doen we eens net. Goed zo. Vertel even het verhaal van Rikst, die mensen dat net kennen. Ja, nou ja, Rikst is dus ontstaan vorig jaar september. De dichteres Rikst. Ja, Rikst was een van de grootste dichteressen in Friesland. Debuteerde ze om 1915 heen. En schreef, wat wel bijzonder was in die tijd, al heel gauw erotische poëzie. Maar ik met een blik op het boeteland. Dus had ik verschillende gedichten schreven die eigenlijk zo Zuid-Amerika gingen, of Zuid-Europa, zeer reisjes geweest. Maar Friesland weer haar eerste lied, wat dat omgeet. En ze had een heel mooi motto, dat hebben ik oornaam als motto van Rikst. Dat is, waar ben mijn maten op die wilde veert, waar ben mij die het wien nog rondtekeert. Mooi. Dit is een gedicht Buenos Aires. Prachtig, ja, mooi. Ja. Er was een gedicht bij die? Ja, ik heb een gedicht bij me, want dat boek heel graag van familie, dat is van Pieter Iedema. Pieter Iedema wie van begin al een belutsen bij ons collectief. En die wie ik bij de geerkomsten op een jong dat wij besloten hadden om Rikst als naam te kiezen. Okay. En de week erop, toen stuurde hij een gedicht in. Hij zei, dat moet op een website op het moment dat we hier een bier gaan. En Pieter is dus verstaan, 20 april. Nou, ik dacht, ja, dat wil ik Joert dan wel voorlezen. Ze bedenken van Rikst en hem eigenlijk in één gedicht, maar wat zou ze zeggen? Zak is het steeds. En een mooie start via hem, nee, collectief. Precies, ja. Het gedicht heet Voor Rikst. Schreeuw, en zij is het die het leest. Alles kan in een samar oer gaan. Had het alle jaar vergoed west? Dicht je dan en sis het zil bestaan. Bewaar je het beste net als lijst. Zij zal het mogelijk net verstaan. Dank u wel. Geert Tichelaar. Ja, en ik wil ook nou even heel kwart nemen dat na week op 8 juni er zijn 5 dichters, ik heb al 5 bijaardiers en die bijaardiers gaan naar je stikkingskreun en de dichters die reageren daarop. Praat we aan nog hoor. Oké. Doen we naar de trein. Ja, is goed. Ik zal een gedicht doen. En dan kom je dan ook wel eens als fietser ben, zeg maar in de wieleresten. Dus binnen 2 fietsers in Mexico op vrij brute wijze dingen maken en daar gaat dit gedicht door. Ja. Dames en heren, even stilte graag. Hou hem de bek. Ja. Laat die net afschrikken, jongen. Meer vrijheid is niet krijgen, jongen. Als het ritme van de trapers van een heel biezen trekkingfiets.
De loonskippen binnen vreder als de antlitten van bewenners. Hel je die in met ballen en bier, laap je die en kriegst een tuut met een poet vol appels erop ta. Kilometers zwit en asfalt, wist neer inhellen door een waard of vlokwut. Let je net afschrikken door spookverhaal, serie mat naar een Zweeds bosk van Almere Stien en Jelien. Ren net voort voor Elan, check die wol alle jongen op tieken, benammen bij de sek. Let je net afschrikken, jongen. Sjoch wol efterom, skaag je de loft, skoel je voor het zwurk. Scherpe knieften binnen de genaag, maar net zo volle als een glimlights.